Het is vrijdag 24 april, de dag dat in heel Nederland ben onder Koningsspelen meidoggen. Hemkweker Doede de Jong een boete van €223.000 kregen net. En Wim Biens joggen naar het effect van beweging op het brein. Goeie en mooi dat je weer joggen naar Bient, het magazine van Omroep Friesland. Aanstaan omtinken van de Special Olympics. Zwemster Aaltje van der Iest krijgt hulp van oud-reedriedster Barbara de Loor. Hé Aaltje, maar staat natuurlijk wel eventjes wat keperlid haast, hè? Kom ja? van Goor. Stiep me nou dan even. Ja? Ja? Oké. Belooft, hè? Ja. Is dat een beetje een goede verkeper? Ja. Ja? Oké. Frenscher is deze dagen het epicentrum van de Damwrood. De 8 beste dammers, waaronder de regerend wereldkampioen Alexander Georgiev, beziek je de Frieske variant van het dammen eigen te mooitjen. En het moet uitgroeien naar iets gruts. In 2018 hopen de organisatie een echt wereldkampioenschap Friesk Damjen te organiseren. Drank. No, first you need to take there. You take there. Wij zijn eigenlijk dus er helemaal net bewust van, hier in Friesland net, dat Friesland een eigen tanksport heeft die 400 jaar oud is, maar dit internationaal gewoon echt de mogelijkheid heeft en de potentie heeft om terug te breken. Kameroen, Tsjechië, Litouwen, België, Rusland, Senegal. Vanuit de hele wereld zijn topdammers naar uw provincie kwamen om de Frieske variant van het damjen resu te proberen. Dit op uitnodiging van damclub De Roege Wolf, die het voor de 6e keer het zogenoemde Grutmasters toernooi organiseert. Nou, het is een mooi idee zoals jullie beginnend. Wij willen wat een oortoernooi organiseren, wat podium creëren voor het Friese Dam. En we zijn starten met een heel select gezelschap. We moesten kampioen worden van het Friesdam of de nummer 2 of de snelkampioen of in een apart toernooi eerste worden. En we zeiden, nou, die zetten we apart in een hele mooie locatie daar. En dan laat ik even zien wat het Friesdam inhoudt onder een breder publiek. En we maken het podium voor de Friese spelers. Zo is het begint. Nou, in het Friese spel maar dus ik rug uitslaan. Nou, en ik zeg maar, als het zo stiet, maar dus ik het westslaan. Nou, en als het in deze variant, hè, dus in het Friese spel maar dus sa, maar dan maar dus ik slaan. Nou, in het Hollandse spel maar dan alleen maar die en die slaan. This is crazy, eh? D and so, yeah, D and D. Ooh. Then D. Jean-Marc Joffin, a Cameroonian grandmaster draft player. So I'm from Cameroon. And okay, I'm here for the Frisian tournament. So I came 2 days ago directly from Cameroon. Do you have any experience with the Frisian draughts play? No, not really. Really, it will be my first time to discover. So I'm a bit curious and a bit exciting to see because this is really new for me. And I will just try to have some fun and really, it's amazing because I never saw it and it is really complicated. But who knows? It is like life, to explore. Wat er alle keren omgiet in de holle van een dammer tijdens zijn partij is voor het publiek altijd een raadsel. Maar voor dit bijzondere toernooi wil de nummer 2 van de wereld voor u een uitzondering maken. No, if I go to 26, then I take 1, it takes 2, combination possibilities. No, take 1 more.
X2. I think it's the good variant. Waar het zijn geheim net onhusprijs aan wil, is de Rus Alexander Georgiev. Een rekkenwoender en de regerend wereldkampioen bij het gewone damjen. Of er dit weekend ik een genie blikt te wijzen in het Friesdamjen, moeten we afwachten ontsneun. Want dan is de prijsuitreiking. I hope for my calculation abilities. So I can calculate very good in international drafts. So maybe it will be very useful also with this game. Now you're the world champion of international draughts. Do you feel any pressure? No, I don't feel so much pressure because it's anyway it is another game. So even if I lose many games, then it is no problem. Zien de toppers in het Friesdamjen hoegen de gewone dammers het dit weekend net op te nemen. Dus is het wel nieuwsgierig. Zoen de Grutmasters de Friesdammers verslaan kunnen in haar eigen sport. Ja, die mannen die kunnen heel snel rekenen. Die hebben gauw in de gaten. Hè. Ik krijg het speeltje maar van die mannen die. Dan zitten die oren er wat in. Maar ze hebben direct in de gaten hoe het giet en wat beter is en wat slechter. Maar ik denk zeg maar, dat ik uiteindelijk zeker moet winnen. Dat geloof ik wel, ja. Dat is 100% zeker. Oké, als we de Friesdammers leeuwen maaien, is het krachtverschil nog te groot. Maar daar kan verhoring in komen. Het plan is om in 2018, als Friesland culturele haardstad wordt, een wereldkampioenschap Friesdamjen te organiseren. Dit hier is er een PR-campagne begonnen om het Frieske spul internationaal te promoten. En er is belangstelling. Van het vader hebben we reacties uit de Ivoorkust gekregen. Er is een groep, is het Friesdamjen uit Senegal. Er is nog een groep aan de gang. Er komt ook een delegatie van het CIMA naar Nederland daar om materiaal op te halen. Er komt een kampioenschap dit jaar van Tsjechië. Er komt een toernooi in Italië. Dus nou ja, dat is voor het eerste jaar dat we aan de gang binnen het al mooie resultaten. En ze moeten het zelf doen en men wil heel graag. Dus ik zie dat wel zitten. Morgen is de slotdag van het Grutmaster toernooi. Dan komen zowel de Frieske als de internationale toppers in actie. Ik de Netdammers ben dan volkom om de hollers even efter het boert aan het werk te zetten. En het damtoernooi in Frenchier is op de voet te volgen op de site frieskdamjen.nl. Begin juni, dan is het zover. De Special Olympics willen dan in Friesland houden. 3 weken lang volgen wij 4 sporters met een verstandelijke behandeling in de onrin der Nijta. En Joert is dat Aaltje van der Iest. Aaltje is zwemster en zij wordt geholpen door oud-reedriester Barbara de Loor. Hey Aaltje. Hoi. Ik ben wel benieuwd waar je woont. Hoi. Nou, Kamer met keuken. geweldig. Je hebt het gezellig gemaakt, hè? Hier heb ik nog een kamertje. Hier hang ik meestal de Kijk, hier doe je je oefeningen op, of niet? Ja. Je speciale zwemoefeningen. Hoe gaat dat dan? Ga ik hier op zitten. Ja. Ja. Doe ik even zo heen en weer. Even heen en weer wippen, ja. En dan? Dat is het. Nee, dat is het niet. Dat zijn je buikspieren. En als ik klaar ben, dan leg ik hem hier weer op. Volgens mij is dit een hele goede oefening. Je kan je vast ook, dan ga je zo een beetje hangen, dan heb je je buikspieren aan. En dan ga je zo rustig naar boven. Kunnen we eens proberen? Ja. Dus een beetje naar achter, ja. Een beetje naar achter. En dan naar voren en naar achter. Naar voren, naar achter. Ja. En dan 400 keer af. Hey, waar gaan we nou naartoe? Ik ga nog even naar huis. Oh. Dan hou ik me de traject even aan en dan pak ik mijn tas. Ja. Gaan we naar beneden Ja. en dan gaan we fietsen. Oké.
Ben je ook een beetje zenuwachtig voor de Special Olympics? Valt mij. Valt nog mee? En nu nog even plaatjes zoeken voor de fiets. Even zien. Als Trudy er net meer bij is, dan ken ik het wel. Ja? Maar het is ook een kwestie van goed uitzien. Ja. Voor de auto's. Want een route kist wel, Ja. dat is het probleem net. Nee, Had ik gewoon even goed uitzien, daar mag je alleen op denken. ja. Oké. Mooi hè? Mooi hè? Ja. Je mag zelf even denken naar strijd. Dit is een winkel. Ja. En naar strijd mag je uitzoeken. Kopen. En kopen. Die vaas er bovenop, Heb je die gemaakt? die hek maken. En daar heb ik ze. Hé Aaltje, maar staat natuurlijk wel eventjes wat keper hier naast, hè? Kom Ja? van goed. Stuur me nou dan even. Ja? Oké. Belooft, hè? Ja. Is dat een beetje een goede verkeper? Ja, weer. Ja? Oké. Dus Jeppie Hoekstra, dat is... Jeppie is een kunstenaar met een grote K. Ik vind deze bordjes heel erg leuk. Ja? Zal ik er dan 2 doen? Voor mijn zoontje? Eén voor mij en één voor hem? Ja, dat is goed. €3,50 per stuk. Goeie deal, denk ik. Kan ik het even afrekenen bij u, mevrouw? Kunt u het even inpakken? Momentje hoor, Barbara. En wat ga je maken? Ik ga wat maken voor de vrijwilligers voor Samen Onderweg. Maar ik ga het niet vertellen, het is geheim. Ik ben heel benieuwd. We weten alweer dat het goed voor uw lichaam is als je geregeld bewegen. Maar bewegen is net alleen nog goed voor de lijn. Het is ook nog eens goed voor het brein, voor de hersenen. Meisken die tussen haar 15e en 24e heel warber binnen, hebben op lettere leeftijd minder kans op dementie. Uw zaakkundige sportpsychologe Berber van den Berg zit alweer kleren om u te lezen hoe oud het werkt. Berber, vertel, hoe werkt het? Nou kijk, als wij bewegen, gebruiken we natuurlijk niet alleen ons motorisch gedeelte in het brein, maar we gebruiken ook ons geheugen. Maar als ik nu al eigenlijk mijn arm beweeg, weet ik precies hoe ik dat moet doen. Ik weet dat ik het niet te ver moet doen, dat ik niet naar achteren zwaai. Ik voel iets, ik ruik iets, ik proef iets. Dus alles in mijn brein is op dit moment actief. Puur door te bewegen. En wat gebeurt er dan als we bijvoorbeeld de hele dag stilzitten? Nou, als we dus stilzitten, zie je eigenlijk, zeg maar, stel we zouden nu 20 minuten lang hier alleen al zitten en verder niks doen, dan ons brein dat zakt eigenlijk in slaap. Ja, je krijgt minder activiteit in je brein. We hebben een foto van trouwens. Dit is de foto even zien. Ja, hier zie je dus dat links zie je dat iemand die heeft 20 minuten gezeten, heeft niks gedaan. En rechts heeft iemand net 20 minuten gewandeld. Alleen wandelen, aan één stuk door, wandelen. Nou, dan zie je gelijk het rode en het gele en het groene. Hoe donkerder de kleur, hoe meer eigenlijk de hersenen bezig zijn met werken. Oké, en dat zien ze deze foto's. Ja. Oké, maar we dutten eigenlijk maar zo een beetje in. Ja. Dat vies Ja. ook ik. Maar kijk, als wij naar het werk gaan en we beginnen 's ochtends en we komen 's avonds thuis, dan zie je eigenlijk vaak dat ons voorste gedeelte van ons brein, omdat we vaak hetzelfde doen, dat die als het ware een beetje inkakt. Ja, en het voorste gedeelte van je brein, met name hier zo, Ja. die heeft alles te maken met motivatie en planning en dingen initiatief nemen om iets te gaan doen. Nou, als we dus gaan werken, dan kakt dit als het ware in. Ja. Vervolgens komen we dus thuis, we gaan zitten op de bank, we hebben nergens zin meer in. We pakken het zak chips erbij en de cirkel is rond. Maar dit is dus de varholle, dit zit hier. Ja, dat zit hier. Ja. Oké. Maar de mens is van nature een beetje slow. Ja, nou, wat je dus krijgt is dat we dus eigenlijk in de maatschappij waarin we nu zitten vooral, is dat het ons steeds gemakkelijker gemaakt wordt. Er komen elektrische fietsen. Er is al een fiets die kan 115 km per uur. Elektrische fiets is al lang niet meer voor mensen met knieklachten of mensen die moeite hebben met bewegen. Nee, ik zag laatst al jongeren met elektrische fietsen. Dus we gaan eigenlijk steeds minder bewegen. Een gruwel, of is dat? Ja. De elektrische fiets voor voor iemand van 24. Voor gewoon gezonde mensen die geen knieklachten hebben of die geen bijzondere reden daarvoor hebben. Man, waarom zouden we
dat alsjeblieft niet erin houden. Bewegen. En we hebben vanzelfs ook nog de roltrap. Ja. Even ter illustratie. Ja. Somebody will come. Anybody out there? Somebody? Hello? Hello? Hey, don't worry about it. I'll fix it in a second. He said he can fix it. All right. He says he can fix it. Ja, even ter illustratie, we doen heel vaak dingen op de automatische piloot eigenlijk. Ja, ja. Maar niet gek zeggen we ook de reportage van het Fries Damjen. Die jongens die komen natuurlijk ook net van de stoel af. Nee. Maar ben je wel constant bezig met de hollen om de hersenen te trainen. Ja. Is een denksport, is dat wel goed voor de hersenen? Ja, tuurlijk. Als je denkt, dan ben je eigenlijk met van alles en nog wat bezig. Maar vooral met dammen kun je je voorstellen dat je in het verleden heel veel zetten hebt gezet. Je weet wat, als ik dan mijn steen van die kant naar die kant plaats, wat het effect is. Maar dan hoor je dus net te bewegen. Nee, maar stel nou dat, en we hebben het nooit getest, maar stel nou dat die mensen bij het dammen, dat die tussen de wedstrijden door gaan bewegen. Wat zou er dan gebeuren? Want als we bewegen, is ons hart actief, de longen zijn actief, we krijgen steeds meer zuurstof naar ons brein, want ons brein heeft ook energie nodig. Het wordt allemaal actiever. En je ziet ook vaak als mensen gaan bewegen, dat ze dan ook meer creatieve ideeën krijgen. Maar staat de Shannon, die wereldkampioen, die Rus, die Georgiev, Ja, die zit net alle dagen in de sportskwallen, nevens mij. Nee, maar stel nou dat, hè, en we zouden het eens een keer kunnen testen, maar stel nou dat die zouden bewegen. Ja, die hebben ook wel tijd tussendoor. Zouden gaan bewegen. Wie weet komen daar mooie ideeën uit. En wat ook mooi is, als we gaan sporten bijvoorbeeld, dan zie je heel vaak dat er komt een stofje vrij in ons hoofd. En dat werkt met name om ervoor te zorgen dat ons geheugen eigenlijk rust krijgt. Dus we gaan bewegen. Ons brein ervaart het als een stress. Want ja, we gaan of vechten of vluchten, maar dat hoeven we eigenlijk tegenwoordig niet meer. Ja, in de oertijd moesten we dat. We hoeven dus nu niet te vechten en te vluchten. Dus komt er een stofje vrij wat er eigenlijk voor zorgt dat ons geheugen wat rust krijgt. En daardoor voelen mensen zich ook vaak wat rustiger. Daardoor krijg je als het ware echt zo'n stilte in je hoofd. Of tijdens het sporten, maar ook vaak daarna. Omdat je als het ware gewoon even je brein reset. Nou, stel nou dat we dat nou zouden doen gedurende een dag. Halverwege de werkdag of na de werkdag. Man, dan zouden we ons brein veel gelukkiger maken. En met name zouden we ons brein veel meer weerbaar maken. Weerbaar tegen ziektes als Alzheimer en dementie. En hoe zit het dan met dementie? Nou, wat je met dementie krijgt, dat is echt een stoornis voor ouderen. Wat eigenlijk belangrijk is, en dat hebben ze met onderzoek laten zien, dat als je jong bent, want je brein ontwikkelt tot je 30ste ongeveer, 25 en 30, daar ontwikkelt je brein door, krijg je nog steeds nieuwe cellen. Als we dan bewegen, verkleinen we de kans op stoornissen als dementie en Alzheimer. Maar let op, je bent nooit te laat. Nou komt het. Nooit te laat. Nooit te laat. Dus stel je Want het bent brein al wat... ontwikkelt in vooral tussen je 24ste of ontemal je 24ste, 30ste jaar. Ja. Maar dat hoort dus net in dat je daarna zoiets hebt van, nou ja, geef mijn portie maar een fikkie, dat komt er net meer goed. Nee, je kunt het er nooit weer inhalen. Klopt. Okay. Klopt. Nou is er een professor aan de Vrije Universiteit in Amsterdam, Erik Scherder. We kennen hem misschien ook wel van De Wereld Draait Door. Ja, en die zei het volgende over bewegen in relatie tot intelligentie. Let we even zien. Heeft u enig idee of wij de afgelopen 10 jaar, fysiek gezien, steeds actiever worden, wereldwijd, over de hele lifespan heen, dus jong en oud? Denkt u dat we er alsmaar actiever op worden? Nee. Denkt u dat we op zijn minst gelijk zijn aan het blijven zijn wat betreft lichamelijke, wat denkt u? Denkt u dus dat wij luier worden de afgelopen 10 jaar? Maar als ik zeg dat we luier worden, en dat is namelijk zo, nee, recente studies in de Lancet, prachtig aangegeven. Maar als we luier worden met elkaar, dan zegt u eigenlijk tegelijkertijd, we worden niet alleen luier, maar we worden dus ook dommer, ja. Maar ik zie al die mensen lachend naar mij kijken terwijl u het uitspreekt. Dan denk ik, die zijn al op weg natuurlijk. Ja, professor Erik Scherder van de Vrije Universiteit in Amsterdam. Ja, hij zei dus van, we willen maar eens al, ja, want van bewegen wil je net vast slimmer, toeker, maar je wordt wel dommer. Als je dus niet beweegt, dan word je als het ware dommer. En dat zegt hij ook. Dan kun je het niet in EQ, maar vooral in dat je eigenlijk geen nieuwe dingen meer doet. En onze hersenen werken met name dat als ik iets nieuws doe. Stel, ik zou met jou van plaats wisselen. Ja. Stel dat we dat zouden doen. Stel.
dan zouden mijn hersenen dat eigenlijk alweer zien als een verrijking. Want ik ben van deze plek naar die plek gegaan. Jouw plek heeft een bepaalde licht. Hier zit misschien een ander licht. Ik heb bewogen. Dus van alles is weer gebeurd. Nou, en dat is dus zo belangrijk. En op zo'n dag vandaag als het Koningsspelen ook. Alle kinderen in beweging, top. Ja. Super. Want hoe lang moeten we bewegen? Of licht intensief, zei men dan. Hè? Dat is ongeveer een jelloeren. Ja, half uur per dag. En zoals een beetje... Erik Scherder ook zo mooi zegt, het is niet 5 dagen weekendvrij. Elke dag een half uur. En ik net gewoon een 6 keer 4 minuten? Nee, achter elkaar. Je mag best een beetje zweten. Oké. En hoe kunnen we dit dan toepassen in het Dijsselglippen? Nou, Is er een paar tips? Ja, ga wandelen, fietsen, zwemmen, rennen. Iets wat je leuk vindt. Ja, want iets wat je leuk vindt, dat zorgt er ook voor dat je daar de moeite voor wil doen om daar energie in te stoppen. Ja? Okay. En stel misschien een doel. Ja, ik wil kunnen hardlopen. Dan ga je natuurlijk niet gelijk 5 kilometer rennen. Nee, dan bouw je dat op rustig in 8 weken. Dan ren je 5 minuten. ren je eerst 5 minuten, maar dan wandel je 25 minuten. Dan heb je toch alsnog een half uur achter elkaar gesport. Oké. En niet alleen dat, hè. Het mooie is nog heel simpel. Stel, we zouden een andere route nemen naar ons werk. Ja, vandaag ben ik mooi via de andere kant hier het gebouw ingekomen. De ingang van de studio. Ja, dat was weer de verrijking. Ja? Zo makkelijk is het dus. Nou ja, en in de vergaderingen... Pak eens een keer de achterdeur. Ja, pak de achterdeur. En in vergaderingen ga eens een keer op een andere plek zitten. Want we zijn best wel gewoontedieren. Als we eenmaal op een plek hebben gezeten, gaan we daar eigenlijk altijd op terugzitten. En let maar eens op als je eigenlijk op iemand anders plek gaat zitten. Die is helemaal in de war. Want het is niet zoals het eigenlijk hoort te gaan. En daarom trainst je dus eigenlijk ook op een orenwijze. Want dan ben je echt belutsend bij de voetbalacademie, bij Sportclub Heerenveen. Dan trainst dus op een orenwijze. Ja, nou wat wij bewust doen, zonder dat de voetballers het eigenlijk weten, is dat je ziet van, hier zijn we bijvoorbeeld in deze hoek aan het werk. Maar de volgende training gaan we dan niet in deze hoek die oefening doen, maar in een andere hoek. En wat zorgen we hier nou? Want er is Nou, een jongen hier die zien we een keeper. op jacht naar lietse balletjes. Ja, nou hier zien we een keeper die heel snel moet reageren op verschillende signalen. Hij krijgt hier een balletje, hij kijkt gelijk door naar het volgende balletje. Welke kan ik pakken? Dus je moet heel snel reageren. En dat is goed. Dat is super. Want daarmee train je dus weer de hersenen. Ja, door beweging ook. En de gezondheid. Ja, en dat doe ik ook altijd tijdens mentale trainingen. Als ik ze inzicht wil geven, niet zoals ze ergens over nadenken, zeg ik ga even wandelen. Loop even of beweeg. Want dan krijg je meer bloedtoevoer naar je brein en dus kom je sneller tot goede ideeën. Oké, wat is nou, want we beginnen aan het weekend in, hè? Het is Koningsdag. Ja. We hebben aan vakantie, meivakantie. Wat is de tip van Berber? Bewegen. Bewegen. Bewegen en doe het alsjeblieft een keer anders dan anders. Niet linksom rondjes lopen. Ga eens een keer in ieder geval rechtsom een rondje lopen. Of pak eens een keer een kriskasroute. Doe het anders dan anders. En je zult merken als je dat je hele leven doet. Kies de weg van de meeste weerstand, zoals Erik Scherder ook zegt. Dan zul je dus je brein goed trainen. En dan kweek je een soort van reserve voor de toekomst. Het laatste wat we willen namelijk is dat je dus gewoon in je routine blijft. We gaan naar het werk, we klokken in. Ja, we halen ons brein eruit, want we doen elke dag hetzelfde. Vervolgens, we zijn klaar met werken, klokken ons brein weer erin. Hup, goed gedaan. Maar er is niks gebeurd. Berber, neem een andere route. Ga op een andere plek zitten. ik ga naast via de achterdoor. Nou, hoe is Berber Tier getankt? Mijn tank trouwens on het MCL. We hebben de hersenen van even te lien van kriegen. Het is vreed. En dus is het weer tijd voor het Oele Journaal. Wat bad er al hier in de nestkast van het Frieske Geer? Deze weken had het vrouwtje last van een dikke mig die naar binnen kwam is. Voor het eten zet mem de lietse oeltjes eerst te plak. Daarna komt ze om met een lekkere moes, werd ze alle jaren heerlijk versmikkelen. En de mig? Die is de verkeerde oelekast in Vlijn. En hoe dat de oelen via de verkeerde keer zien, via de webcams op de site van het Frieske Geer. Ons A4, Nijwieken, daar ben we vanzelfs weer. Nou, daar is een keer weer zien naar het Frieske Nijs in Joert. Voor nou nog een hele gezellige joen en voor morgen alvast een fijne kennisdag. Dag.